Zaterdagavond werd in de Smelenhof in IJsselstein afscheid genomen van prins Peter en prinses Fiona van de Pielreus. Ze blikten samen terug op het afgelopen 6x11 jubileumjaar. Hartstikke mooi jaar gehad. Het was allemaal mooie momenten mooi te mogen maken. Dus het was een hartstikke mooi jaar, een jubileumjaar. We gaan het niet willen missen. Ja, het is een prachtig jaar geweest. Alleen maar mooie herinneringen gemaakt. We hebben alleen maar genoten. Daarna begon het wachten op het uitkomen van de nieuwe prins. En om 11:11 was het dan eindelijk zover. Wij presenteren Ali, Prins 2020, Prins Erwin de Eerste! Wat vindt van die de sterren onder de ziel de zon en de laatste keer u de jongen besmetting van mij zit los. Wat vindt van die Verrassend en uniek was deze keer dat er geen prinses, maar 2 adjudanten ten tonele verschenen. En hier samen met adjudant Mark en adjudant Jelle vullen in de school als eerste trio van de Pielreus. En wat hebben wij de afgelopen weken schoonweken met elkaar gehad? En het begon zich allemaal op een vrijdagmiddag in november toen Vos Martijn mij op het werk opbelde. En ik belde hem niet vermoedend terug, want ik dacht, ach Martijn, dat belt voor een of andere carnavalsactiviteit of voor een paar ontwikkelingen bij ons in de deuren. Dus ik belde hem terug en zo was het ook. Martijn vroeg mij, kunnen er even bij mij op het werk aankomen? Ik zeg, en ik huur mezelf nog zeggen, ik draai nou de parkeerplaats af, ik ben over een half uur bij jou. Waarop Martijn reageerde, draai jij maar eens links af. En ik kijk linksum en ik kijk door in die koplampen van de Fiat Punto van Jos Schurts, van voorzitter Jos en daar staat ook Vos Martijn. En toen ik begreep wel, toen kreeg ik het verrekkens weer. Kreeg ik Spaans benauwd, want die 2 kels die waren natuurlijk niet naar Helmond gereden en we het even te hebben over de reuzenrace of carnavalszondag. Dus ik stapte door in die wagen, verdekt opgesteld, het schemerde al een beetje en wij reden door als een paar loesje kels, een paar reutjes door Helmond. En daar werd mij inderdaad de vraag gesteld of dat ik de prins zou zien van de Pielreus in 2020. En echt gewoon iets, dat kan ik ook vertellen, dan doen we 's nachts als je in bed ligt, geen oog meer dicht. Ik ben Erwin Jansen, 24 jaar. Ja, wat wil ik zeggen? Ik woon al heel mijn leven lang in IJsselstein en ik denk dat dat wel het belangrijkste is, ik weet het ook niet. Ik ben Mark Swinkel, 26 jaar en ja, het is gewoon prachtig dit, toch? Ik ben Jelle, ik ben 26 jaar en ja, het tweede adjudant van Erwin. Dus ja, super. Wanneer is deze carnaval voor jullie geslaagd? Goh, ik denk dat deze carnaval is die voor ons in ieder geval niet kapot kan. Dat hij altijd geslaagd is, maar dat het er vooral om gaat dat we met z'n allen gewoon een ontzettend leuk feest vieren. Samen met de jeugd. En of dat nou hier is in de Smelenhof, of in Venrooy, of in de Jera, of hier in de cafés. Dat maakt allemaal niet uit. Zolang we er allemaal samen er een mooi feest van maken, dan is het goed. Pielreuzen of Pielreuzen, hier staat voor jullie Prins Erwin de Eerste! Vier voluit vastelovend, geef gas en maak plezier. We nog samen vieren, wat blijft de Pielreus het hier.